We zijn in het Noorderbos, een bos met een unieke ondergrond. Dat vind je nergens in Nederland. Mijn naam is Marijne Beneke, landschapsarchitect, en ik neem je de komende minuten mee in het verhaal van het Noorderbos en de link die dat heeft met schoon water en de stad Tilburg. Ooit werd vuil water uit de textielindustrie gewoon geloosd op de beken in het landschap. Tot 1920, toen is hier op deze plek een vloeiveldensysteem aangelegd. En dat houdt in dat water hier werd verzameld in dit bassin. En vervolgens via hoge afvoersloten tussen dijkjes over de vloeivelden werd verdeeld. Nou, op die vloeivelden infiltreerde het water in de bodem. Vuil bleef achter en schoon water stroomde het gebied weer uit. Nou, dat is al lang niet meer zo sinds de aanleg van de rioolwaterzuiveringsinstallatie. Zoals je ziet mag de natuur hier haar gang gaan nu. Ongeveer 20 jaar geleden is over die ondergrond van de vloeivelden het Noorderbos aangelegd. En dat is gedaan volgens het principe van een natuurlijk bosmozaïek. Dat wil zeggen dat het bos heel rijk is aan structuurvariatie. Dus je hebt zowel hele open stukken als hele gesloten delen en alles daartussenin. Verder zijn de bomen en struiksoorten inheems en er zijn geen rijkjes aangeplant. Ook deze betonnen elementen maken deel uit van het landschapsontwerp. Ze markeren de plekken waar die hoge bedijkte aanvoersloten kruisen met de paden. En zo sta je even stil bij de geschiedenis van de plek en wordt voorkomen dat je zomaar die vervuilde grond betreedt. Nu krijgt het Noorderbos een nieuwe laag. Gemeente Tilburg werkt aan de realisatie van waterlandschap Pauwels. Dat zien we verbeeld op deze kaart. Voorgezuiverd water uit de rioolwaterzuivering wordt straks naar de noordkant van het bos geleid. En daar is een zogenaamde waterharmonica. En dat is een hele lange sloot, een kronkelige sloot door moerassig bos. En geleidelijk aan krijgt het water hier steeds meer waterleven en ook wordt het verrijkt met zuurstof. Zo kan het daarna door de landbouw en ook in natuurgebieden gebruikt worden, in tijden van droogte bijvoorbeeld. Ik vind het heel mooi hoe dit bos het verhaal van schoon water in zich meedraagt en dat dit ook weer betekenis krijgt in de toekomst. Oud en nieuw gaan heel mooi in elkaar over. En verder heeft het bos natuurlijk alles wat een bos fijn maakt. Je bent echt even in een andere wereld. Het geluid is mooi, van de wind door de bladeren, de vogels. Het licht is mooi, het ruikt lekker. Dus ik zou zeggen, kom ook eens kijken.